Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, nieuwnieuw.com Herenmode en Vierdag Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. Deze uitsturing, het draait alweer om de laatste reguliere competitiewedstrijd hier in dit oude Cambuurstadion. Daarvan Azen een wijdwijdig verslag. Het is tegelijk ook het laatste competitieduel van Cambuur dit seizoen en daarmee ook de laatste aflevering van het Cambuurjournaal. Maar duidelijk wezen, de wedstrijd in Helmond Sport gaat net zozeer om de sportieve belangen. Nee, het gaat om wat oors. Ja, het gaat om het afscheid van het stadion. De meesten die er binnen, die er al hun hele leven binnen. Maar wij moeten ook goed presteren. Daar ben we echt van doordrongen. De jongens, ik naar Michel litten. Ja, wat houdt dit in en vertelt. En, ja, dit zal een soort NEC-wedstrijd worden, alleen dan mij nog diepere lading dan die bekerwedstrijd. Mijn meesten die ontvallen binnen, die hier op de tribune zitten, families die hier zitten. Ja, ik had het zelf en ik meemaken, 14 jaar lang. Echt net normaal, echt net normaal. Het stopt het, maar dan maken we goed aan. Wat is die mooiste herinnering onder dit Cambuurstadion, onder dit oude Cambuurstadion? Ah, dat is zo'n grote ding. Dat is de kampioenschappen die we meemaken. De eerste, dat weer de uniekste. Iets wat een tredje. Ja, dat we eens midden in de nacht kwamen en dat we, dat je 7.000 meter, 8.000 meter stonden. De wedstrijd in Heerenveen, PSV, de wedstrijd Vitesse vond ik een van de allermooiste, jouw traaien. Ja, daar is het laatste fluitsignaal van Christophe Blom. Cambuur pakt het en wat een blitzkip hier in het stadion. Onvoorstelbaar, prachtig. De sterf, helemaal gek. Henk de Jong, hij flikt het neer. Cambuur ik tak hem hier weer in de Eredivisie. Maar ik de dingen die hier gebeuren, de vlaggenman die het veld op komt. Dat we kampioen worden, dat de meesten hier rode boeten zien. Dat we speciaal, wat is net speciaal? Dat we uitwedstrijd winnen, dat we hier 's nachts thuis komen om te draaien dat er rode meesten zien. Ja, ik kan je zoveel unieke dingen mee maken. Dat is net te tellen. Voor John Lee van der Meer zal het ook een emotionele jong worden. Het is een Ljouwerter, hij kwam via de Ljouwerter Zweltjes in de jeugdopleiding van Cambuur. Maar hij zal zijn laatste wedstrijd in het Cambuurstadion spelen. Vanzelfs hier in dit oude stadion, maar ook omdat zijn contract net verlengen wordt. En dus had die wedstrijd voor hem wel wat extra lading. Ik denk dat alle momenten dat ik hier, mooie momenten dat ik hier mee heb gemaakt. En dat ik dat allemaal wel ga missen. Je komt natuurlijk elke dag hier op de club en je kent het allemaal. En ja, dat gaat allemaal nu heel anders zijn. Het is voor mij heel dubbel, want het is het oorski van het stadion natuurlijk, maar het is die oorski van Cambuur. Zit dat dan in die holle dagen een weekend, dat je er volle mee bezig bent? Ja, het zit al een paar maanden al in mijn hoofd. Je weet natuurlijk, het zal de laatste wedstrijd zijn voor je. En ik had graag, wat ik al een keer eerder heb gezegd, graag het nieuwe stadion ook mee willen maken. Maar aan de ene kant vind ik het ook wel weer mooi dat ik dan afstand kan nemen van het oude stadion. En daarbij ook gelijk van Cambuur. Dus dan Cambuur begint aan iets nieuws en dan kan ik zelf ook aan iets nieuws beginnen. Dus het is eigenlijk al een beetje dubbel wat je zei. Wat is die mooiste herinnering hier aan dit Cambuurstadion? Dan denk ik toch wel het kampioenschap. Dat we toen, eerst AZ uit, dat we officieus kampioen waren. Toen de volgende thuiswedstrijd hier kampioen waren en dat we toen boven het balkon stonden met alle fans. Dat was wel echt fantastisch. En de wedstrijden daarna waren ook allemaal fantastisch om dat mee te maken. Dus ik denk dat het een mooiste moment is. Maar misschien dat het morgen nog een mooi moment wordt, want ik heb al wat dingen gehoord. Dus ik hou me hard vast. Nou ben je al een emotioneel man. Kun je die emoties wat onder controle houden dan als het zo'n jong die wat voorstelt? Nou, dat weet ik net. Ik verneem het nooit wel. Als ik het vertel, maar ja, dit is wel echt speciaal. Ja. Maar is meer net vregen. Nee, is flauw voor mij. Ja, dat is moeilijk. Het is een aparte club, wist. Daar word je goed van. En dit is de opstelling van Cambuur. Henk de Jong had één wijziging ombracht op het middenveld. Verder de Jong speelt er weer mooi Van Kaam en Michael Breij. En dat gaat dan ten koste van Tyriek Mercera.
Cambuur tegen Helmond Sport is een heel speciale wedstrijd. Een speciaal affiche in een hele bijzondere ambiance. Net zozeer sportief sjoen, want het is de nummer 13 in de nummer 11. En de rol van Cambuur is dit seizoen al lang uitspelen. Maar op deze nostalgische joen werd er oorskie naam van het Cambuurstadion. Cambuur Helmond Sport gaat de boeken in als de allerlaatste officiële wedstrijd in het oude stadion. En dit is het eerste schot aan de kant van de Ljouwertus van Remco Balk. Echt mooi, in minuut 12 een eerbetoon aan alle supporters, spelers en begeleiding die het net meer onder ons binnen. Denk begeleiding aan materiaalman Sipi Leijzinga en spelers als Carlo de Leeuw en Chris de Wacht. Prachtig eerbetoon van spelers, supporters en het arbitraal kwartet. Dit is een slippeke van die verdediger van Helmond Sport, Kretsmer. Ulrikes kind profiteren. Jouwt die bal dan om Van Kaam. In het eerste echte serieuze schot van Daniel van Kaam in minuut 18. Maar de vingertoppen wie het de redding van doelman Van der Steen. Knap dien, trog Ulrikes en het schot van Kaam en Van der Steen had gelok. Hier, op een nij van Kaam. Aan de linkerkant, Thomas Pol. En de kopbal dan van Robert Ulrikes en een doelpunt. De lange led dot het weer. In minuut 26 zet hij Cambuur op een 1-0 vastsprong. In deze hele speciale wedstrijd. Een stadion met geweldige herinneringen. Tink Bigelieks om de 4-3 overwinning op FC Utrecht. De goal van Milko Pieren op wereldkampioen Ajax. De goal van doelman Oscar Zijlstra. Voetballers als Johan Abma, Sander van der Heijden, Bartholomew Okbetje, Jan Bruin. Neem ze alle maar op. En nu is het dus Robert Ulrikes die de Ljouwertus op een 1-0 vastsprong zet. Maar nou oppassen op de inzet van Keilegom. Prima redding van Yannick van Os. Er is Helmond Sport. Krek Nooitskoft heel dicht bij de liedmakker. Pol levert Samarin bij Kaars. Dat is net handig. Kaars, de topscutter van de KKD. Mij maar liefst 21 doelpunten. Maar zijn schot verdwijnt heeg uit de goal van Yannick van Os. Slordig van Helmond Sport. Dit is Ulrikes. Kan misschien profiteren. Ulrikes, maar zijn tweede nee. Is het wande maar zijn laatste minuten in dienst van Cambuur. Want ook de lange led zal Cambuur aan het eind van dit seizoen verlitten. Michael Breij. Smit. Zot er goed uit. Pol. Facet. Eindstation. Verder de Jong. Nee. Knappe redding van Van der Steen. Mooie onval van de Ljouwertus. Maar Helmond Sport wordt na een uur voetbal wat beter. Dit is Botos. En een eerste waskoging. Het schot van de onvaller van Helmond Sport eindigt rjocht in de handen van Yannick van Os. Van den Hurk. Nou, aan de rechterkant. Knap die in. En dan het schot van Amuzu. Wordt nog blokt. Trog verder de Jong. En verdwijnt dan naast de goal. Hele knappe onval van de ploeg uit Helmond. En dan een wissel. Een mooi moment voor Michael Breij. Na Fjouwerie Cambuur verliet Michael Breij de club. Hij wil op ziek naar een mooi boetelonsk avontuur. En dit is een prachtig eerbetoon. Krijgt zelfs nog de felicitaties van Doke Smit. Die centraal achterin speelt bij Helmond Sport. Maar dit is mooi. Echt een tikkeltje emotioneel. Michael Breij. Vrije trap voor Helmond Sport is vlug naam. Tol verliest er het kopduel en dan is dit de 1-1 van Hakon Lorentzen, de Noor. Zit die bal werkelijk snoeihutje in de touwen aan. De organisatie is even voort erachterin, want Helmond Sport neemt die vrije trap razendsvlug. Dat wordt die trog Doke Smit en uiteindelijk is het dan Tol die het kopduel verliest. En een geweldige poeier
van Lorenzen. En dan in de eindfase al die vuurwerk op de Noordtribune. Dan bedarrt direct vuurwerk op het veld en kinderskiers zochter niet oors als de wedstrijd tijdelijk stillezen. Zo nemen de supporters oorskiën van het oude stadion. Maar wordt de wedstrijd dus wel tijdelijk even stil. In de blessuretijd. Nog één keer Helmond Sport. Komt een vastzet. Johnny van der Meer kopt die bal vot. En de allerlaatste mogelijkheid is dan nog voor Helmond Sport. Prima redding van Oppenij doelman Yannick van Os. En zo eindigt deze wedstrijd in een 1-1 leaguespul. Vandaag wel een hele bijzondere wedstrijd natuurlijk. De allerlaatste aan het Cambuurplein. Ja, en je weet het bij Cambuur. Dat gaat nooit normaal. Nee, ja, schitterend. Ik vind het wel prachtig hoor. Al dat vuurwerk. Op een gegeven moment was de hele MI-site was rood. Ja, ik vind het schitterend. Zoveel vuurwerk weer. Prachtige sfeer. En ja, ik kan daar heel erg van genieten. Ja, als het niet zo was gegaan zoals het is gegaan, dan was het misschien wel een beetje tegengevallen. Je wilde gewoon vuurwerk zien. Nou ja, je hoort, we hoorden van de week wel dat het gekhuis kon worden. Maar ja, dat is gewoon weer gebleken. En ik moet zeggen, ik vond het ook prachtig dat het publiek me zo van het veld, hoe zeg je dat, afzwaaide, zeg maar. Ja. Ken je toch een knuffel van de tegenstander, Dook Smit? Ja, Doks is een goede vriend van mij, dus die kan me ook nog even een knuffel brengen. Maar ja, ik denk mooi afscheid en erg genoten vandaag. Ben je eigenlijk blij nou dat het seizoen erop zit? Ja, ik ben hartstikke blij. Maar door kijk aan alle machtsruzie met iedereen. En dat is totaal de bedoeling, want dat is ik net terecht. Want soms ben ik net beter dan je binnen. En waarom zou je dan ruzie krijgen met elke niet? Ja, dan knal ik erin, dan hak ik een pikje die in. Dan knal ik erin en op een gegeven moment weer net meer een redelijk mens. En dat is voor wie Henk de Jong is. Ik moet wel redelijk zijn, dat het net beter is het net beter. Daarom heb ik op een gegeven moment gekozen van oké, ik neem zelf de klappen voor. En dan hinder deze, want ik ben sportief, dat is net erg. En ik moet de jongens gewoon beschermen. En nou is het klaar, heb ik toch. Maar nu moeten we zien dat we een team krijgen waar we de komende jaren gewoon in top 4, top 6 en misschien wel nog hoger. En daar willen we heen. En dat jet ik bij Cambuur, want we krijgen een stadion, we krijgen financiële mogelijkheden. Dus binnen 2 jaar maar we zien dat we promoveren. Willem II is de nieuwe kampioen van de KKD. Zij eindigt je als eerste met 29 punten. FC Grains promoveert het ook rechtstreeks. En Cambuur eindigt teleurstellend op het 13e plak. Maar wat wie het een mooi ouskiën van het oude Cambuurstadion. Wij winnen bij vanzelfs bij de wedstrijd Cambuur Helmond Sport. Collega Janko Christ en Jorrit Meinsma die volgen de meesten hier in het Cambuurstadion bij die laatste keer en die laatste wedstrijd. Natuurlijk een goed resultaat moet je altijd voor gaan. Maar voor de rest denk ik dat het een hele mooie avond gaat worden. Met veel vuurwerk en veel mensen die allemaal een traantje gaan laten. Dat heb ik net ook even gedaan. Maar ja, ik ben wel misschien wel rood man, maar het gevoel in je hart is altijd blauw-geel. There is a house built out of stone. Wooden floors, walls and window cells. Heb je Alpine Buuk? Nou, ik ben wat 3 keer naar de wc geweest. Maar je hebt wat meegemaakt hier? Zeker weten. Bloed, zweet en tranen. Ergernis, verdriet, zagrijnig thuiskomen. Dan komen we er nooit weer, dan speelt ze waardeloos. Maar ja, een week later staat hij weer. Hè. En dus mag Keizer het doen. En Keizer doet het. Raak en wint Cambuur in deze wedstrijd tegen Heerenveen. Pieren, die kan de wedstrijd beslissen. Ongelooflijke sensatie. Maar het is nog verdiend ook. Zou nog kunnen ook hier. Van Utrecht 4-3. Hoe gaat het? Ik kon niet alles. Ik heb het niet met opzet dan.
trap van Rietsmaier. Maar die komt erin. Ja, hij komt er weer in. Het is Obetje. Het is Bartolomeo Obetje die scoort. Ik hier van de moer, maar een echte diehard hier met Treven doen. Heb hier allebei de trainer al in de eigen. En die man zei, ik kom al 40 jaar bij Cambuur. Hij zei, wat hak wat aflop en dit en dat. Maar hij zei, het zit in de genen. Oh, ik zei, oh ja? Nou, ik zei, bij mij net in de genen. Maar ik zei, ik hak hier op blauw bloed. Dus wie ging ervoor, hè? Ik wens u heel veel plezier. Dit is de laatste officiële wedstrijd aan het Cambuurplein. Wat doe je hem? Kapot. Ja. Dat was hem. Ja. Laatste rondje. Machtig. Ja? Ja, prachtig. Prachtig. Het is afschiet nemen, hè. Ja. Mijn vader, ik ga emotioneel doen, is 4 weken geleden overleden en ik kwam altijd met mijn vader hier. En 2 weken terug reed ik met mijn vader hier langs voor het overlijden en langs het nieuwe stadion. En dat zal ik missen. Maar ook de vriendschap, de liefdes die hier staan, de vrienden, alles. Cambuur is meer dan alleen voetbal, Cambuur is je leven. En dat zal altijd zo blijven. Hoe is het gevoel? Ah, mooi, prachtig, prachtig, prachtig. Gaat er wel even wat door je heen, hè? Ik geloof Succes in het nieuwe stadion. Ontzaf hier dit Cambuurjournaal. Het is de laatste aflevering van het seizoen. Tieren dank voor het zien en hopelijk ont takom seizoen.
Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door KKFH Kozijnen, Nieuwnieuw.com Herenmode en Vierdag Vermogensbeheer.